Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Mijn pro-jong talentduo, het Kings of Diamonds en de band Historian. Maar we doen ook weerom in de tijd met de legendes. En we gaan Sequence, al je live in Noordwien. Langs de Rijn. S'avonds in de maneschijn, schijn. Met een lekker potje bier. Aan de sfeer. Op de rivier, zo'n reisje met een nieuwerwetse schuit. Allemaal in de kajuit. Het is zo deftig, het is zo fijn. Ja, zo'n reisje langs de Foxtrot met je elastieke benen. Die wil elke avond naar een dancing toe. Zeg jongeman, mag ik je meisje even lenen? Wil met haar swingen, want ik ben nog lang niet moe. En wil je vrijer dan niet even met je dansen? En dan roep je quick, slow. Want Foxy grijpt zijn vakantie. Oh Foxtrot met je elastieke benen. Die wil elke avond naar een dancing toe. Ik verscheurde je foto, heb je brieven verbrand. In mijn hart moet ik huilen, maar ik doe nonchalant. Ik verscheurde je foto, maar ik zie je nog steeds. Want ik weet dat ik je nooit meer vergeet. Ik verscheurde je foto, heb je brieven verbrand. In mijn hart moet ik huilen, maar ik doe nonchalant. Ik verscheurde je foto, maar ik zie je nog steeds. Want ik weet dat ik je nooit meer vergeet. Ja, zo'n reisje langs de Rijn. S'avonds in de maneschijn, schijn. Met een lekker potje bier. Aan de sfeer. Op de rivier, zo'n reisje met een nieuwerwetse schuit. Allemaal in de kajuit. Het is zo deftig, het is zo fijn. Ja, zo'n reisje langs de Rijn. Ja, wat mooi begin hè, van Noordwien. Huiskamervraag, want deze drie heren krijgen straks nog op een bank met een mooi verhaal. Dit is namelijk familie van Nico Haak, van Koos Alberts en van Willy Alberti. Maar de mij ook thuis nog even afvragen waar past in ieder geval. Probeer in ieder geval de muziek van die drie grut heen een beetje te behouden voor de toekomst. Dus die in ieder geval te gast, de legendes. We beginnen naar de talenten, maar ik zeg mij nadruk de talenten van de band Historian. Die staan al klaar. Middelpunt van de band, en daar staat hier is Joris Boerma. Joris, mooi dat je best welkom. Ja, dankjewel. Fijn dat wij hier mogen spelen. Nou, ik heb hem al heel lang op een verlangenlijstje en eindelijk ben je hem weer. Je hebt geen aan spelen, maar stel eerst de band even voor. Nou, ik ben dus Historian, Joris Boerma. En ik heb met de band, de faculty eromheen, hebben wij lekkere soort van 70s, 60s inspired rockmuziek met een heel rauw randje. Een beetje Jack White zit er ook wel in. Gewoon mooie, rachende rockmuziek. Daar houden wij van en dat spelen wij graag. Ja, het is een beetje sleazy, hè? Ja, het zit ook wel een beetje sleazy in, ja. Nee, tof. Waar is de dame? Dit is Lizzie van der Laar. Zij speelt toetsen. De machtige Philips Filicorda uit de jaren 60. Die hebben wij een keer op Marktplaats gevonden. En dat ding kan niet meer stuk. Ja. Geweldig ding. En aan de andere kant? Dit is Ravi Pakker op basgitaar. Goeie vriend van mij. In veel bands gespeeld vroeger. En nu op bas voor mij.
Who's the guy there? Ja, dat is Niek de Vries. Hey, Nico! Op machtige drums, geweldige drummer. Dus ik ben heel blij met deze band. Ik kom aan, we hebben die waarom. Want dit is een prachtige machine. Wanneer komt de Hammond? Over een week of 2. Serieus? Ja, die ligt al klaar, ja. Nou, dit is net scripted, dus weer echt een spontane vraag. Maar du hast een Hammond onderwijs dus? Ja. Oké. Ja. We hellen soks wij. Sorry, ik versta geen Fries. Waar haal je het vandaan? Oh, Marktplaats. En hij is echt en zo. En, Ja, Joris had hem ergens gevonden, een oud bakje ergens, ja. Ja, werkt nog allemaal, dus een beetje schoonmaken en is dan klaar. Ja, want het is wel aardig. Je hebt eigenlijk 2 werelden in één. Het elektronische en het old school Philips is dit. Die combineer je met z'n tweeën. Ja, er is een nummer waar we ze combineren. Nu was het even los van elkaar. Want dit is gewoon, zeg maar, de main thing. En dan af en toe tussendoor een beetje een pianogeluidje. Nou kun je digitaal heel veel, maar heb je een voorkeur of maakt het je niet zoveel uit? Hier kun je lekker op rachen. Dit is echt subtiel werk. Dit is ook super gevoelig. Dus met het kleinste tikje dan hoor je al maar. Dus daar moet je iets voorzichtiger mee zijn. Dus dit vind ik lekkerder. Jullie zijn jong. Wat draai je thuis? Want ik voel toch heel veel jaren 70 bij jullie muziek. Ja, ook wel veel jaren 70. Ik draai letterlijk van alles. Veel rock vooral. Een beetje experimenteel vind ik wel lekker. Maar van alles. Lekker frieken. Ja, precies. Nou, dan zit je volgens mij in de goede band. Joris, du bist historian. Waarom de namen trouwens? Nou, ik zit in mijn laatste jaar van de geschiedenisstudie in Groningen. En ik dacht toen corona net begon, zat ik in de studie. Ik kon niet uit, dus ik ga liedjes schrijven. Ik dacht, daar heb ik een naam voor nodig. En ik dacht, nou, ik studeer geschiedenis, waarom niet historian? Dus ik zei het tegen een paar schoolvrienden van mij. Zij moesten lachen, maar nu is het een serieus ding geworden. Lees even, hoe werkt het? Want du maakt zelf een hele protonummers. Ja. Wanneer komt de band in zicht? Hoe is deze samenwerking? Nou, vaak bij het repeteren en het live spelen ook echt. Dus ook bij dit soort shows of bij andere plekken. Dan gaat het echt om de live band. Dus live neem ik dingen mee. Bijvoorbeeld het Filicorda is voor mij. En dan gaan we gewoon lekker spelen en repeteren. Maar de nummers die maak ik zelf, schrijf ik zelf. En dan stuur ik ze vaak naar de band toe. En die zegt dan, oh, dit is vet. Of dit is iets minder vet. Ja. En van, oh, kunnen we het anders ook zo spelen en zo. En dan kom je een heel eind. Ja, het succes zit er al haast, want je bent jonge talenten. Het get rap. Want je hebt nog een bijzonder festival en dat brengt je hem nog in Londen, Parijs, Antwerpen. En Berlijn ook nog, ja. Wow. Vicefest. Ja. Ja, fantastisch. Hoe komt het? Een mailtje sturen. Okay. Ja, er was een Play at Vicefest formulier van de jongens van de Vices, Groningse indie rockband. Geweldige band trouwens, hele leuke jongens. En die zeiden van, nou ja, jij mag dit jaar, voor de mensen die zich daarvoor aankondigen, jij kan dit jaar de kans krijgen om met ons mee te spelen in Groningen, in de Oosterpoort en 3 data in het buitenland. En dus op een of andere wonderbaarlijke wijze, uit waarschijnlijk tientallen, dan wel niet honderden reacties voor de band, zijn wij het geworden. Oh, je bent gewoon hartstikke goed. Ja, nou, blijkbaar wel. Ja, vind ik wel, maar dat kun je maar zelf bewijzen. Wat worst? Wat word je in? Wat worst met de band? Nou, gewoon lekker veel spelen. Genieten van de muziek die we maken. En gewoon spelen. Dat is gewoon het leuke. Ja, cd's, albums, tours. Het album komt eraan. Die wordt over een paar weken gemasterd. En dan daarna is het bepalen van hoe brengen we dat uit. En dat is een kwestie van marketing. En een kwestie van proberen. Een kwestie van vinyl drukken en zo. Nou, je weet hoe het is. Het is allemaal productiespul. Dus dat komt dan later. Maar nu lekker spelen. We hebben er de tijd er nog voor. Ja. Hoe heet het album? Mythologies. Ja. Al is een titel. Ja, zeker. Er is een geschiedenisstudie. Het zit ook dus gek best op al die geschiedenisverhalen van muzikanten of net. Biografie hier, biografie daar. Nou, heel af en toe vaak veel meer documentaires dan boeken. Maar ik ben ongelooflijk geïnspireerd door de blues. Dus ook door Robert Johnson, die heel vroeg is overleden. En natuurlijk het verhaal dat hij zijn ziel verkocht heeft aan de duivel. Mensen als Jimi Hendrix of Janis Joplin. Ook Kurt Cobain, jongeren. Maar ook heel veel, bijvoorbeeld als het gaat om John Lee Hooker of Muddy Waters of Guitar Johnson of zo. Dat soort mooie vooral gekleurde bluesartiesten. Dat is mijn grootste liefde eigenlijk. Ja. Dat soort rhythm and soul blues en rock'n'roll en zo. Ja, wel één afspraak. Jij wordt ouder dan 27, hè? Nou, dat hoop ik wel. Ja. Ik heb nog 6 jaar te gaan. Dus, Welk nummer game dan? Generation. Ik ben blij dat ze er binnen. Dames en heren, live in Noorderwien. Historian. I can walk free in my own nation.
from your mind and shake of the meaning. And nothing set in stone. 'Cause I ain't sure it's supposed to feel this way. Are you sure it's supposed to feel this way? Are you sure it's supposed to feel this way? Are you sure it's supposed to feel this way? And I said it. Figure it out, 'cause I don't know. Figure it out, 'cause I don't know. Figure it out, 'cause I don't know. I speak for my generation. You can beat me at my own game. I can walk free in my own nation. Without a mark, without a shame. Sure it's supposed to feel this way. Are you sure it's supposed to feel this way? Are you sure it's supposed to feel this way? Are you sure it's supposed to feel this way? And I said, I'm sure it's supposed to feel this way. Yes, I am sure it's supposed to feel this way. Yes, I am sure it's supposed to feel this way. Yes, I am sure it's supposed to feel this way. Oh yeah, speaking in tongues when I've had enough. Speaking in tongues when I've had enough. 'Cause when the sun goes down, we'll get far away from here. We'll get far and start speaking in tongues. With all these riddles I make. Oh yeah, speaking in tongues. With all these riddles I make. 'Cause when the sun goes down, the flight was California bound. I gotta take her for a little lonely guy. Oh, I'll see you when I'm gone. This boy called Jackson is dead. Died in mysterious ways. This boy called Jackson is dead. Died in mysterious ways. 'Cause when the sun went down, he got so far away from here. He got so far, and this boy called Jackson is dead. He said he wanted to die. This boy called Jackson is dead. He said he wanted to die. 'Cause when the sun went down, the flight was California
hoort die namen. Joris Boerma, Historian dus. Jonge talenten, met een fantastische band. Ik ben heel blij dat ze hier bij ons hier in de studio weer. Maar ik ben, ik ga gewoon genieten gewoon. Dat is een beetje hier een 70, 80 feel. En dat waarom brengen naar hun mooie muziek anno 2022. We beginnen naar een duo daar. Ze zullen straks voor u optreden hier. Sequence. Oftewel Angelina en Wieger. Hoe is het weer? Alles goed. Mooi pet op, jong. Ja, doe ik. Ja. Ik begin maar eens hoe de pet aan. Aan. Hoe is het? Nee, heel goed. Ja? Ja. Brood spelen? Ja, alles zo wat, hè? Ja. Nee, wat is ik er een dat je moet doen? Hoe is het bij Sequence? Ja, hartstikke goed, Willem. Gaat lekker. Ja? Ja, lekker druk dwanen. Ja. Want de pandemie, we wilden er net follow gaan. Nee. Maar dat had alles plotseling. Ben je hem echt nog wel smoordruk en de agenda die explodeert hast of net? Nou, explodeert, maar het is geen dikke bang, maar het komt lekker op gang. Ja, we hebben regelmatig gaan we optreden en ja, dus we gaan mooi terug. Ja. Het screwen van nummers en dat soort zaken. Gaat dat echt terug of net? Altijd, Willem. Ja? Altijd, ja. Echt weer, dat gaat gewoon terug. Die machine draait maar. Misschien een draait of nou achter de keuken zitten of op thuis zitten, dat maakt er niks uit. Daar begint het meestal mee. Een melodietje of een tekst toch? Ja, het is dan meestal een melodietje en ja, dan komt die tekst eigenlijk vanzelf een beetje een brouwer in en ja, altijd wat bezig wijzen. Onder tafel zitten, niet echt bewust, maar ik heel onbewust kom er denk boven. Ja. Dan komt samen een idee en dan begint ze wat te tokkelen. Ik pingel even wat om en dan verzint Angeline te plekken een tekst soms, ja. En dan moet het goed is een beetje, het moet wat ontstaan, hè? Maar wat ontstingen, ja. Ja. Ik was als net vreemd. Je hebt hier nooit ik nog eens plan om eens mee cd's en dat soort dingen. Dan maakt het vrij. Dat klopt, ja. Ja, nou, dat weer dus ik van de handy niet. Maar goed, we zijn er wel mee bezig. Het gaat wat dreig. Er komen al je dingen tussen. Het gaat heel gestaag, maar Hij komt er ooit eens. hij komt er. Ik beloof het je, hij komt er. Wat ben je verder plan? Ja, gewoon lekker spelen dus. Ja, ik moet lekker spelen en we gaan nog wel wat op programma staan. En, lekker terug in studio, als het kennen, zodra het kennen, dan doen we er even in. En eigen noem ik altijd terug en lekker optreden. Dus we gaan gewoon terug. Ik ben blij dat je te binnen. Je hebt voor ons optreden. Wat wordt de eerste nummer? Het eerste nummer is Mijn Holle Leeg. Live in Noorwegen. Als ik thuis om mij heen schop, naar mezelf en naar je nood. Vlechtend, levend in een rappe brood, als geen tijd meer van me komt. Ik zit duister in een gezel in de trein, maar het is zagen. Want mijn gevoel zei dat het tijd is voor een stap als het water bij. Alles lijkt vast in uw agenda en de iPhone stiet niet uit. Het was voor de eigen weer rond te vallen, spontaan erop uit. Maar ik zal luisteren naar mijn innerlijke stem in bekentenis. Even net in het houden herinneren en waar ik mis. Lezen in een groene krijden op een lerend hegekend. Shantai, druwende wolken, zout mijn hand, ja, ja. Dan liet ik mijn toezen tezen, plenen, mijn holle leeg, ja, mijn
op mijn rij in de hele kerst. Schijnt naar druwende wolken, het jouwt mij rest. Ja, ja. Dan liet ik me tussen deze vleien. Ik liet ze gaan. En ik al had ik duizend weesken. Ik liet ze gaan. Mijn hele leeg. Ja, leeg. Geen weerklank. Mijn hele leeg. Ja, leeg. Geen weerklank. Mijn hele leeg. Ik ben nog heel dit met tijden al die jaren. Hield dit binnen bij in voor alles als wie. Ik weet het nou al wist, echt de leerde rust het naar bij die viel ik mij bij de van 18 hier. Vanzelfs hebben wij ons toekomst in mij. Dat wij dat is binnen mij ook. Dan ging hij inviteren naar zijn oerken. Kunnen wij weg terug in door. Ja, ja. Daar is nog gries net meer dat zwarte bos hier mijn krultjes. Peper erbij, oh maar dat hield ik van mij. Maar het in eigen spuit het vuur, beetje ondoorgaans. Als ik die onzocht ben ik de volslijn gek op die. Een eigen slag, een ding is al wat nederig is. Het is stenen elkoors net uitsprutsen. Ja, eventjes te laat je lut zijn. Bij dit wil ik mij in de bemind en grus. Ja, ja. Ik ben al heel te vlucht tot ik alle taken om hun uren. Er is geen twijfel hoe, dat valt net een vuur. Ik weet het nou al wist, echt de leren rust het naar doen. Bij die wil ik mij bij de faam van 18 hier.
pa pa da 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 pa da da. Dee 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 dee. Oh pa pa pa. Pa pa pa. Pa pa pa. De sneeuw valt als een witte dekken hoe de vrouw. Nog een paar uren dan is Christ mijn het veel koud. In huis is het warm, gitaarmuziek. De Christ met lichtjes schijnen zijn. Jog het maar hier, ik sammel je krijt. Om te schillen zeggen dat het mij zo spijt. Tijd te vertellen, misschien hier ik het mis en mogelijk is het ook geliefd. Ik weet het nou, ik zeg het nou, werd het bij de wind dan niet in mijn nek. Feel het nou, maar is het net te laat? Is het net te laat? Besef het nou, dat alleen nog door mijn lokkig meidje kist. Geen even aan, nee, en hij begint. Ik had een noorderwien in mijn het net wezen. Kroop in mijn thezen en muziekje, mijn ziel te lezen. Je bien was in, je tokken was in, wel is er rond. Kom, let us together, verder gaan. En een waar, toch ver versteed. De nacht voor krieg. Meer die strijd, net meer verdriet. Kom, laat mij verschoeien in die eerme stief om je lief. De nacht voor krieg. Still Going Strong, Sequence dus hier live in deze studio. En we beginnen, aan het begin van het programma had je dat mij kregen. Ik zei al even, het is een soort huiskamervraag, want de drie heren zitten intussen op de bank van de legendes. Ja, waar is familie van Nico Haak? Waar is familie van Willy Alberti? En waar is familie van Koos Albers? Ze kunnen een soort huiskamervraag van mij. Heren, welkom allereerst. Ja, dankjewel. Dankjewel. Hoe is het met Fries? Ja, Als je langzaam praat, dan hoor ik het wel. Ik moet het toch even... Nico Haak,
Ja, daar ben Dat ik. ben jij, hè? Ja, daar ben ik. Koos Alberts, daar ben jij. Er blijft er maar één over, hè? Willy Alberti, hè? Ja. Ik kondig jullie maar een beetje op die manier aan. Want vertel het verhaal even. Eerst maar even, hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Hoe komen jullie zo bij elkaar? Via de reclassering. Ja, hè? Ja. Die van hij wist nog steeds mee ook, hè? Ja, we moeten krijgen zo weer een bandje om Ja. en dan moeten we weer mee. Maandag melden. Maar, Maandag meer om 9 uur. Nee, we kenden elkaar natuurlijk al uit het wereldje. Je komt elkaar af en toe tegen op optredens. Maar het was eigenlijk onze manager, of nu onze manager, Peter Douglas. Die bedacht van, die drie hebben alle drie iets unieks. Een familielid, een voorvader die een grote legende is geweest. Vandaar ook de naam. Dus hoe leuk zou het zijn als ik deze drie mannen bij elkaar plaats om een mooie ode te brengen aan die drie grote mannen. deed jij in het repertoire al werk? Ja. Ik heb, voor mij is het begonnen in 1990. Toen deed ik de Soundmix Show, toen nog. Met Bossato in die finale. Nou, Mark won, ik werd derde. En uiteindelijk zijn we alle twee wel het land ingegaan. En dus ja, het zingen zat er altijd wel bij ons in de Jordaan, waar ik vandaan kom, zat er altijd wel in. De draaiorgels op de hoek. En uiteindelijk is het leuk dat je dan deze jongens tegenkomt. Ja. Nou ja, en Nico Haak, het moet duidelijk zijn, dat was ook een begrip natuurlijk. Hè? Ja. Wanneer heb jij dat opgepikt om die nalatenschap van je vader een beetje... Als ik er achteraf nu op terugkijk, veel te laat. Toch wel, hè? Ja, toch wel. En dat had meer mee te maken van, moet ik dat wel doen? Wil ik dat wel? Durf ik het wel? Ja, de wil was er eigenlijk altijd wel, maar durf ik dat wel? En toen heb ik toch inmiddels zo'n kleine 10 jaar geleden besloten om de sprong in het diepe te wagen. En dus eigenlijk tot de conclusie gekomen dat ik dit eigenlijk veel eerder had moeten doen. Ja. En wat ik doe... Zijn er meningen over verdeeld? Ja, dat begrijp ik. Zeker bij de reclassering. Maar, Zeker bij de reclassering. Nee, maar wat zoals ik zie, en dat zien we eigenlijk alle drie. Om terugkomend op jouw vraag. Wij doen in de solo-optredens die wij alle drie al jarenlang doen... doen wij repertoire van mijn vader, opa en van neef Koos. We komen alle drie... als we ergens aankomen, je gaat wel honky tonky, je gaat wel glimlach van een kind of scheurde je foto zingen. Dus daar komen we niet mee weg. En wat we ook merken is, als ik hem in het land doe, waar dan ook, en wat voor publiek er ook voor me staat, al staan de jonge kinderen van 10, 12, 13 jaar, ze staan gewoon mee te zingen. En dat je gewoon echt afvraagt, hoe dan? En dat is het mooie van muziek. En wat Dennis net zei, dat Peter Douglas, die heeft dat goed gezien. Die heeft dat goed aangevoeld. En we zijn ergens half februari zijn we bij elkaar gekomen. En 24 augustus is een reisje langs uitgekomen. En dat is een reisje langs, Willem moet je zo zien, dat is een visitekaartje voor de show die wij gemaakt hebben, die we bedacht hebben, die we uitvoeren in het land. Dus dat is even een reisje langs, trip down memory lane. Je hebt een lang antwoord, hè? Geeft hij altijd. Hè? Ja, maar wel goede antwoorden. Want het is prachtig. Het is natuurlijk een fantastisch verhaal, dit. Ja, dat kan je niet bedenken. Nee. Dat loopt zo. En hoe die JP, Jean-Pierre van der Sluis, Peter Douglas, hoe die dat heeft kunnen bedenken. Ja, magisch. Dat is echt super. Hoe was jullie band eigenlijk met die mensen? Gedwongen. Je bedoelt met mijn opa in dit geval? Ja. Ja, ik was heel erg dol op mijn opa. Hij is helaas heel vroeg overleden, op zijn 58ste, toen ik 9 jaar was. Ja. Maar tot die tijd was ik altijd met hem mee op pad naar zijn optredens. Je bent echt wel met hem... Ja, mijn eerste ervaring op het podium was ook als 6-jarig jongetje dat ik met hem de glimlach van een kind zong. Is dat fantastisch? Ja. Mooi is dat, hè? Ja, en hoe bijzonder is het dat je nu, anno 2022, wat ik al zei, hè, die nalatenschap, die legacy, dat je dat met z'n drieën kan vertellen. Dat hadden ze echt heel mooi gevonden. Ja. Geldt het ook voor jou? Jazeker. Ik had het geluk, ook met Koos, ik had een hele goede band, regelmatig mee. Ik gaf zelf wat concertjes, daar was Koos ook altijd. En een van de laatste singles wie Koos uitbracht, was een duet, wie we samen deden. En die heette Echte Vrienden en die beschreef onze familieband. Ja, en toen is mijn vriend overleden. Dat was dan een hele zwarte dag. Maar uiteindelijk de nalatenschap van Koos en van de legende. Ja, dat is iets om trots op te zijn, waar je gewoon daar vrolijk van wordt. En van boven kijken ze mee met een glimlach. Ik denk het ook, ja. Zeker. En het heeft iets. Je hoort eerst, binnen 10 seconden ben je verkocht. Hè? Laten we eerlijk zijn. Ja. Doe je echt puur alleen van die drie? Of is het repertoire toch nog iets breder? Nou, ik heb wel een klein primeurtje voor je. We zijn ook heel druk bezig met een eigen liedje uit te brengen. Ja. Dus dat, maar helemaal in de sfeer van?
Ja, wel in de sfeer herkenbaar, van... ja. Maar we doen niet alleen deze 3 liedjes. Hè. We hebben een show van een half uur die mensen kunnen boeken op een bedrijfsfeest, bruiloft, festival. Ja. Maar we hebben ook een avondvullend programma. Maar zit er ook, ik zeg maar, wat van Hazes wat tussen of een andere artiest? Bij de avondvullende zit wel Doe je ook nog wat, weer iets breder dan doen we deze wat 3, zeg doen we maar. wat breder. Ja, ook echt wat mensen daar zouden vragen. Hey, kan je dat liedje of dat? Je hebt alle twee zo'n repertoire. Je bent allemaal wel begonnen als cafézanger. En in Amsterdam moest je dan de hele avond vullen. Dus dan heb je allemaal wel een uitgebreide repertoire. Dus van Hazes tot Willy Alberti, tot Mankenelis, tot Nico Haak. Ja, alles, dat kunnen we allemaal wel zingen, gelukkig. Is er nog iets van over, van de Jordaan en dat sfeertje? Nee. Helemaal weg. Met alle respect. Ik denk dat, dat hadden we het net over met mensen van hier uit Friesland. Het is veranderd. De Juppen zijn in Amsterdam gekomen. De Jordanezen zijn verhuisd. In de tijd dat ik in de 20 was, toen was het al dat de draaiorgels mochten niet meer op de hoek staan. Want de Juppen moesten uitslapen. Ja, dan moet je niet in Amsterdam gaan wonen. Het is hetzelfde dat je een handdoek over de Westertoren heen legt, dat je hem niet meer hoort. Weet je wel? Dat kan niet. Jullie zijn op pad. Genoeg plannen dus. Er komen singles uit, nieuw materiaal. Ja. Avondvullende shows, dus volgens mij komt het wel goed. Ja. Moet je al apart van elkaar rijden van een reclassering of kan het nog in één busje? Hoe zit het We eigenlijk? hebben wel goed gedrag al vertoond. Ja, hè? Dus we mogen dadelijk mogen we zelf op pad. Helemaal super. Ja. Tot de volgende keer alvast. Jullie gaan hier optreden, dames en heren. Want dit is de Legendes live in Noorderwien. Di stare lassù e volavo, volavo felice più in alto del sole ancora più su mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù una musica dolce suonavo soltanto per me di stare lassù e volavo, volavo felice più in alto del sole ancora più su mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù una musica dolce suonavo soltanto per me di stare lassù nel blu dipinto di blu felice di stare lassù nel blu dipinto di blu felice di stare lassù Marina, Marina, Marina ti voglio più presto sposare Marina, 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 ti voglio più presto sposare. Oh mia bella mora, no, non mi lasciare, non mi devi rovinare. Oh no, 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 no. Oh mia bella mora, no, non mi lasciare.
lasciare, rovine di rovinare, oh no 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 no. Marina, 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 ti voglio più presto sposare. Marina, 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 ti voglio più presto sposare. Oh mia bella mora, no, non mi lasciare, non mi devi rovinare, oh no, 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 no. Oh mia bella mora, no, non mi lasciare, non mi devi rovinare, oh no, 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 no. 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 Let op, hè. Komt-ie, jongens. We gaan het doen. Ja, een feestje maken thuis. Wordt gezellig. Zet de stoelen thuis aan de kant. Daar gaan we. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, speel maar verder, als maar verder. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, want we gaan nog niet naar huis. Je hebt zo van die kroegen waar muzikanten zwoegen. Tot morgens vroeg al is er niemand in de zaak. En dan heb je ook degene die snel de benen nemen. Waar niet naar wordt geluisterd, want dat heb je vaak. Maar in de dolle olifant, dat kroegje op de hoek, kun je doorgaan tot het einde voor het slokje werd gezoek. En daar gaan we. Komt-ie? Ja! Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, speel maar verder, als maar verder. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, want we gaan nog niet naar huis. Komt het tweede couplet. Ja, de uitspeelt Toetsie Jantje, een aardig muzikantje. Hij speelt de sterren naar beneden voor een slokje drank. Hele nachten zwoegen, maar dat doet hij met genoegen. Honky tonky voor de jonkie, nee geen dank. Maar in de dolle olifant, dat kroegje op de hoek, kun je doorgaan tot het einde voor een slokje met een zoek. Ja, ja, die hangt omhoog. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, speel maar verder, als maar verder. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, want we gaan nog niet naar huis. Ja la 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 ja la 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 la. Ja la la la. Ja la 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 la. Komt het laatste deel. Maar om 7 gaan zijn vingers het begeven. Dan ziet hij geen verschil meer tussen zwart en wit. En wij wensen hem wat rusten, want er zal wel niks meer lusten. Maar het is toch wel een jongen waar veel pit in zit. Maar in de dolle olifant, dat kroegje op de hoek, kun je doorgaan tot het einde, maar ook eens vandaag het doek. Nee, Daar gaan we. honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, speel maar verder, als maar verder. Honky tonky pianissie op je sinaasappelkissie, want we gaan nog niet naar huis. Want we gaan nog niet naar huis. Want we gaan nog niet naar huis. 1, 2, 3. La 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 la. Ja la la la. Ja la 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 la. Nog niet naar huis. Want we gaan nog niet naar huis. Want we gaan nog niet naar huis. Dank jullie wel. Zo,
Ze hebben samen maar even de familie van Koos Alberts, Nico Haak en Willy Albert hier in de studio. Wat een verhaal net. Nou, mooi dat in ieder geval de Nijlittenskip muzikaal bij deze familieleden in goede handen binnen. Ik ga naar de volgende mensen. Ik ga aan de optreden. Had een beetje twa gezicht doen. Je kunt binnen een fantastische coverband, maar smijt ik wel eigen werk. Jantine, ik ga even naar assistent. Jongeres van de band. Stel eerst de rest even voor. Oké, we hebben Mart de Jong op gitaar, Jelme Braaksma op drums, Carlos Sarkori op bas en Thijs de Jong, ik op gitaar. Hoe is het begonnen? Als coverband of ben je toch wel begonnen met eigen noemers eigenlijk? Nou, beide ek. Ja, ik beide. Wie ben begonnen op een middelbare squallen en we hebben eigenlijk gelijk een eigen nummers kreur. Maar ik wil, ja, om toch een beetje op te treden, toch ik wil covers gelijk spelen. Dus ja, ik beide. Ja. Nou, ik heb live dingen even van je zien. Ik denk dit is een fantastische feest, maar vooral een live band, hè? Ja, eigenlijk wel. Ja, maar dat maakt het natuurlijk net minder. Kies je hem derde noemers ik op uit? Dan denk ik van dat maar wel in de feesttent even naar volle bak eigenlijk. Zeker. Eigenlijk is het gewoon van, nou, ik ga Jan op stap, wat wil ik dan jaren? Dat verwerken we dan in een set en dat spelen we dan. Ja. De naam Kings of Diamonds, hoe ben je erop gekomen? Ja, dat is een idee van onze drummer. Dus dat is een heel lang verhaal wat we ooit betocht hier. En ik kan er wel even voor staan. Ja. Maar dat bleek uiteindelijk helemaal net weer te wijzen. We hier betocht op de kaart van het spel van Kings of Diamonds. En dat weer dan de koning van weet ik het wat. Dat hier we in een eerste liedje ooit de tekst schreeuwen. En dat is Blue Hingje. Hebben we nooit verloren. Ja. En hier ben we. Ja, prachtig. Ik vind dat zo leuk dat je hem er binnen. Vreugdeclub in Tusken? Zeker. Altijd geweest. Ja, hè? Ja. Gewoon lekker lolmaatje, muziekmaatje. Ja, vanaf de middelbare school. We kennen elkaar nu een jaartje of 10. En we spelen nu een jaar of 7 muziek met elkaar. Dus nou, gaat lekker. Wat Jelme net zei, nu staan we hier. Ja. Ja. Nou, je mag fantastisch optreden zien. Grote festivals, wat dat wel belangrijk. Draai Mekkel een teacher weer mee, hè? Nou ja, op zich wel. En voor corona ging het eigenlijk heel goed. En toen klapte natuurlijk dat erin. Maar nou, ik ben eigenlijk verbaasd hoe dit hier ran is. Want we hebben echt hele leuke optredens gehad. En onder andere Oerok, wie heel vet. Ja, van alles. Dus het weer echt een feestje, dit hier. Ja. Wel aardig. En hier kom ik nog bij u weer om in een serie over de Frieske Top 100. Alles in het Friesk. Ja, en dat geven we dus zo meteen echt dwaan. De praat het wel, maar je best het net went om te zingen, denk ik hoor. Nee, net helemaal. Nou, ik had wel eens vaker die, maar het is echt heel oorzaals of Nederlands of Engels. Nederlands en Engels doen we beide wel met de band in de set. Als we ergens op een feestje spelen, maar echt Friesk is echt oors. Dus ja, wel bijzonder. Ja, ik vind het ook hartstikke leuk dat je met Sadogge. Even hoe je had natuurlijk een setlist. Ben dat lange vergaderingen? Of hoe kom je hem op de noemers die hem uiteindelijk... Dat is eigenlijk wel een bijzonder verhaal. Eerst dan vroegen we het echt nog wel in een vergadering inderdaad. Van nou, wel dit vers gedaan, dit vers gedaan. En nou komt het eigenlijk een beetje op tel dat ik op je slip kwam en gewoon wat in de corsetten. En dan kom ik bij de repetitie. Jongens, gaat naar medley. Oké. Nou, en dan is het vaak soms wel van, nou, dit vers klinkt dan net zo leuk. Of, hè, maar nee, dus eigenlijk, maar vaak ben we het wel maken hier. En dan weten we wel van, dit is leuk, dit vindt het publiek mooi. En op die manier... meid ze er wat van. En hoe werkt het bij eigen noemers? Hoe je game nou zitten? Komt er nou in je maar een idee eerst? Ja, dat is heel afwisselend volgens mij. We hebben Castile, wat origineel dan Promise Forever hit. In het Engels, dat is echt een muzikaal tune. Is het van mij. Textueel is het van mij en Jelmer. En dat hebben we nou gewoon alle jaar een beetje naar je eigen hand zet. Maar bijvoorbeeld iets als Wonderland, dat hoorfest wat ik nog gedaan. Nou, dat is dus een bijzonder versje. Dat hebben we dus kreunen van verstoren vriend die helaas dus verstoren is. Maar ja, dat is volgens mij textueel. Dat is volgens mij muzikaal ooit wel de hele band Marco op een midje. En, of in ieder geval de basis. En voor mij had Jantine het grootste aandeel in de tekst gewoon. Dus we hebben eigenlijk net een hele verste manier van schreeuwen. Het is eigenlijk heel variërend. Lekker creatief, toch? Zeker. Ja. Welk nummer begin je mee? Een Castile, Promise Forever in het Engels. Ja, in het Fries dus? In het Friesk, ja. Dus we gaan even nu het best doen. Ja. Nou, en dan kun je er ook nog op stemmen. Frieske Top 100, zei nog mij dit keer goed. Dat show je hem later in het seizoen nog wel even weer om. In de speciale serie. Ik kon die zo'n Kings of Diamonds live in Noorderwien. Het is altijd een lien, dat witte jaren wien. Het lag in het vuur, maar ke us leefde blien. Maar doet het uren kwam en het vuur is verbrandde, doen wie alles oneind. En we raasden het uit, want we niet meer zijn.
luisteren, het mocht er weer uit. Het is een keer al lang geen kant meer uit. Nou ze ieder leeg. En ik mis die nog steeds. Ik bouw van jij en mijn kasteel. Groter, sterker, dat niemand eer op mij vernielt. Want wij zijn sterker. De wij omheen, die zinneken, zwieren dreig, und ik bij de steen. Want overal hier in de groen lijkt nog liefde van mij een vaardij zonder eind. En we raasden het uit, want we niet meer zijn. Nou ze hielen ieder leeg. Er is niet meer dat beweegt. En ik mis die nog steeds. Ik bouw van die en mijn kasteel. Groter, sterker, dat niemand eer op mij vernielt. Want wij zijn sterker. Dat niemand eer op mij vernielt. Want wij zijn sterker. Het is gewoon gebeurd, het kino ik en zag. Het had ons niet meer kleuren, het kwam op een slag. Het leven kon erom nou, maar die heeft een ziel. En ik bouw van die een nieuw kasteel. Groter, sterker, dat niemand eer op mij vernielt. Want wij zijn sterker. Ik bouw van die een nieuw kasteel. Groter, sterker, dat niemand eer op mij vernielt. Today I'm going on a journey to far, far away. I'll overcome with all that's left of me. The sun is shining in my face, the wind at my back. For all I know, this will be my day. We all want to change, but we don't want to lose. I have to trust myself and let go. Maybe there's a wonderland, maybe we can go someday. If we go now, we will be in time. Tell me how we're gonna get there, how are we gonna get there right now? I'm ready now to start again with this energy in me. Leaving all my fears and faults behind. We all want to change, but we don't want to lose. I have to close my eyes and let go. Maybe there's a wonderland, maybe we can go someday. If we
someday. If we go now, we will be in time. Tell me how we gonna get there. How are we gonna get there right now? I know you've been lonesome, thinking about the things you've done. Yeah. I feel so silent when you reminisce about all that's gone. And do you think you are to blame for everything that you've become? I know you think we are the same. I know you're not an only son, an only son. Oh, I realize that it's all in your head. When I realize that you're wrong, I'll never make the same mistakes you did. 'Cause I know it will go terribly wrong. I'm stuck in the deep end. Oh, I will do what is right, 'cause I might carry on what you have left behind. Oh, I'm stuck in the deep and just forget the clouded sky. I see the sunlight in your eyes. And on the road to paradise, you know it's hard to carry on the fight. Oh, no, yeah. I know you're aching, you're hollow, you're broken, and you feel so low. Yeah, feel so low. Forget your loathing, your sorrow, your heartbreak, and just go home. Yeah, just go home. I'll never make the same mistakes you did. 'Cause I know it will go terribly wrong. Oh, I'm stuck in the deep end. Oh, I will do what is right, 'cause I might carry on what you have left behind. Oh, I'm stuck in the deep end. Oh, I'm stuck in the deep end. Oh, I'm stuck in the deep end. Oh, I'm stuck in the deep De gekke band en jong talent ik nog. En gewoon, ja, heel veelbelovend. Historian. We gaan nog hier een live nummer hier te in deze studio. Ik zit alvast bedankt voor het zien. Bedankt voor het harken dit weer noorden. Weer live na je weekend ben we met het muzikale dwarsplein van Friesland. En dit is er nog een keer. Kings of Diamonds.
no good. You're teasing like a girl. Kick it! You wake up late for school and you don't wanna go. You ask your mama please, but she still says no. You skip 2 classes and no homework. And your teacher preaches his class like he's some kind of jerk. You gotta fight for your right to party, to party. You gotta fight for your right to party, to party. Let your motor run in. Get on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, darling, don't make it happen. Take this world in a loving ways. Fire all of your guns at once and explode its spears like a 2-inch child. We were born and wild. We can try so hard. I never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. Living is a, living
used to